Wil jij Renovliesbehang aanbrengen? Dan zijn dit mijn geheimen. Ik ga je werkelijk alle trucjes laten zien en je stap voor stap meenemen in het hele proces, zodat jij jouw Renovliesbehang mooi kunt aanbrengen. Ik ga je vertellen hoe je het oude behang moet verwijderen en de ondergrond glad moet maken. Wanneer je wel of niet moet voorstrijken en welke voorstrijksoorten je nodig hebt. Ik ga je laten zien hoe je de Renovliesbehang moet aanbrengen in lastige situaties en hoe je schades kunt herstellen. Na het zien van deze volledige tutorial ben jij in staat om Renovliesbehang net zo mooi aan te brengen als een profschilder. Dus wil je dit allemaal leren? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt je mede mogelijk gemaakt door Goudhaantje Kwasten. Ga strijken met de eer. Voordat je Renovliesbehang aan gaat brengen moet je eerst de muren goed glad hebben. Het kan zijn dat je nog oude behang hebt op je muren. Het is belangrijk dat je dat behang dan eerst gaat verwijderen. Heel veel mensen hebben hier moeite mee en krijgen veel schades op de muur wat ze daarna ook weer bij moeten werken. En daarom ga ik je eerst wat tips geven hoe jij het behang snel kunt verwijderen. Je kunt dit op twee manieren doen, zonder stoomapparaat en met stoomapparaat. Ik ga je eerst de meest makkelijke manier laten zien. Als je geen prikrollen hebt, kun je voor deze werkzaamheden een normale stalborstel pakken of eventueel een oude zaag. Daarnaast maak ik gebruik van een vloermop met een bak met water. Allemaal materialen die jij ook in huis kunt hebben en waarmee je behang kunt verwijderen zonder stoomapparaat. Als eerst maak ik het behang helemaal nat zodat hij even zacht kan worden. Als je goed hebt opgelet, zag je dat ik van tevoren de gaatjes al dicht had gemaakt die weg moesten. Zo kun je niet vergiezen als het behang verwijderd is. Met een vloermop kun je het behang sneller en goed nat krijgen dan als je dat zou doen met een blokwitter. Daarbij, als je een plantenspuit of iets dergelijks erbij pakt, dan is de kans groter dat je vloer veel natter is. Met een vloermop kun je het water aardig controleren. Ik maak dus nu eerst de hele muur 1 keer nat met alleen water. Heb je ooit al een keer behang verwijderd of wordt dit de eerste keer? Laat me even weten in een reactie hoe vaak jij al behang verwijderd hebt. Zodra je het behang nat hebt gemaakt, pak je even een oude zaag. Heb je geen oude zaag, dan kun je er wel 1000 vinden bij een kringloop. De zaag laat je over het behang heen gaan. Je hoeft niet keihard te drukken, want het is de bedoeling dat enkel de toplaag geraakt wordt, zodat je de volle banen straks eraf kunt krijgen. Heb je geen oude zaag voor de hand, maar wel een staalborstel, dan gebruik je die. Ik laat je hier één deel van de muur zien hoe het hier verloopt. Gebruik maken van een staalborstel is wel wat zwaarder dan een zaag. Heb jij nog een advies wat je naast een staalborstel en een zaag kunt gebruiken? Laat het even in een reactie weten. Nu maak ik het behang nog 1 keer nat, zodat het water goed in kan trekken en het behang makkelijk te verwijderen is zonder een stoomapparaat te gebruiken. Het behang verwijderen kan nu beginnen. Ik heb het heel even laten intrekken, maar nu kan je voorzichtig je behang verwijderen. Ik verwijder nooit de eerste toplaag in een droge toestand, want daarmee heb je heel gauw de kans dat je muur los kan komen als de stuklaag niet goed is. Mijn voorkeur gaat daarom ook uit om het behang dus goed nat te maken en dan pas hele banen los te trekken.
Gebruik daarbij altijd een zo breed mogelijk mes, zodat je de muur bijna niet beschadigt. Stukken behang die je nog niet meteen eraf krijgt, laat die nog even op de muur zitten. Je kunt met een blokwitter of eventueel weer met een vloermop nog 1 keer nat maken en dan zal die vanzelf loskomen. Laat altijd het water en je gereedschap het werk doen. Maar wellicht denk je, hoe doe je dat nou als het behang veel meer lagen heeft? Of hoe pak je het nou aan achter de verwarming? Blijf nog even kijken, want ik ga je zo daar meer over vertellen. Het behang verwijderen heeft mij in totaal 1 uur aan tijd gekost, inclusief alles filmen. De muur is ruim 10 vierkante meter. De structuur van de zaag is nog te zien in de muur. De muren zullen nog met glasvezelbehang worden geplakt, dus hier zal je niets van terugzien. Dit is echt een makkelijke manier om het behang te verwijderen en zeker met een brede spatel maak je de minste beschadigingen in je muur. Maar soms zijn er meerdere lagen behang over elkaar heen geplakt en dan moet je echt gebruik gaan maken van een stoomapparaat. Alle snippers moeten echt verwijderd worden om straks je Renovliesbehang goed aan te kunnen brengen. Daarom ga ik je nu wat praktische tips geven waar je op moet letten als je met een stoomapparaat aan het werk gaat. Eerst ga je de stoomapparaat vullen met water. De stoomapparaat heb ik nu gevuld met water en aangezet. En de volgende stap wat je zou kunnen doen is even met een prikroller, als je die hebt, dat is deze. Kijk, er zitten hele scherpe prikketjes aan. Daar kun je mee over de muur heen rollen. En daarmee krijg je allemaal hele kleine gaatjes in het behang. Als je hem vervolgens dat hebt gedaan, dan kun je hem even met water kun je hem nat maken, zodat hij alvast even wat in kan trekken. En op het moment dat de stoomapparaat klaar is, dan ga je met de stoomapparaat eroverheen. Dus ik ga nu eerst even deze handeling doen. En daarna die andere om hem even nat te spuiten. Zo, de gaatjes zitten erin. Heb je nou niet zo'n prikroller, maakt niet uit. De techniek zit hem toch al in het afstomen, maar het maakt net even wat makkelijker. Wat ik nu ga doen, is het behang alvast een beetje nat maken van tevoren. Dat hij alvast een klein beetje los kan weken. En dat doe ik gewoon met water. En je kunt er eventueel wat behangoplosser erin gooien. Dat kan zoiets zijn. Dat is gewoon een behanglijmoplosser. Dat kun je door het water heen mengen en dat kun je eraan opspuiten. Maar gewoon een beetje warm water is ook voldoende. Ik ga nu even de muur nat maken, zodat de muur alvast kan inweken. En nou is dus even de vraag, welke plamuurmes ga je daarbij gebruiken? Dan kun je kiezen voor deze, wat veel mensen doen, of voor deze. Maar ik ga je dat niet adviseren. Deze twee zou je natuurlijk kunnen gebruiken bij hele kleine randjes en waar je net niet bij kan. Maar over het algemeen gebruik ik een hele brede mes. En dat heeft te maken dat wanneer je op de muur bent, dan kan het zijn dat je met een kleinere plamuurmes veel meer in de muur steekt, waardoor je
eigenlijk uiteindelijk daarna nog wat meer moet repareren. Terwijl als je zo'n grote hebt, heb je veel meer draagvlak, waardoor je minder schade brengt aan de ondergrond. En daarom geef ik de voorkeur aan zo breed mogelijk plamuurmes te gebruiken. En natuurlijk met de techniek van het afstomen zul je ook zien dat je eigenlijk die grote veel meer nodig hebt dan zulke kleintjes. Dus deze alleen maar gebruiken in hele kleine hoekjes waar je niet bij kan. Met het afstomen kun je je nog afvragen, begin ik bovenin of onderin? Nou, dat kun je op twee manieren bekijken. Je kunt zeggen, ik begin onderin, want de stoom gaat omhoog en dan weekt die bovenin alvast een stuk los. Of je zegt, ik begin bovenin en al het water wat zich daar creëert, zakt naar beneden en wordt onderin wordt het in ieder geval een stuk natter. Het meest belangrijke is dat je gaat beginnen. Als je links bent, begin je links. Als je rechts bent, begin je rechts. En dat wil zeggen, ik ben links, dus ik zal met de linkerhand het behang af gaan halen en met mijn rechterhand de stoomapparaat vasthouden. Dus ik begin zoveel mogelijk aan de linkerkant van de muur. Op die manier werk je achter de stoomapparaat en zul je ook veel efficiënter gaan werken. Hier zien we nog een plek. Als je het behang af hebt gehaald, dan zie je toch vaak bij mensen dat dit nog een beetje overblijft en dan gaan ze daar toch overheen. Het beste is om dat ook gewoon goed af te halen, het stoomapparaat erop te zetten en goed even nat maken. En dan toch nog even de laatste restantjes eruit halen. En dan heb je een mooie ondergrond. Bij het afstomen is het van belang dat je de stoomapparaat erop zet, heel lang erop houdt, totdat het papier echt doorweekt is. En dan ga je met de spatel eroverheen. Je moet eigenlijk het werk laten gebeuren door de spatel en door de stoomapparaat. Als jij te veel gaat drukken, dan gaat het je heel veel energie kosten. Dus hou de stoomapparaat er continu op. En zorg dat wanneer je met de spatel eroverheen gaat, dat je het stoomapparaat even elke keer op een andere plek zet, dat die het papier daar ook weer los gaat maken. Wat je heel vaak ziet is dat mensen het volgende gaan doen. Ze zetten de stoomapparaat erop en op het moment dat ze met de schraper of met de plamuurmes eroverheen gaan, halen ze hem steeds weg. En dat moet je niet doen, want dat gaat je namelijk heel veel tijd kosten wanneer je aan het werk bent. Dus zorg dat je dat apparaat continu op het papier houdt, zodat het daar los kan weken. Hoe natter het papier is, des te sneller die los gaat komen. En dat is de reden ook waarom je een grote plamuurmes nodig hebt. Want op een gegeven moment, als het papier echt goed nat is, dan zul je ook zien dat het veel sneller gaat. En dan kun je niet met een heel klein plamuurmesje dat gaan doen. Dus dan heb je gewoon een grote plamuurmes nodig, zodat de snelheid erin blijft. Ik ga je even nu laten zien. Kijk, ik heb ook nog dit mesje heb ik hier achter vastgemaakt. Want tijdens het werken dan zie je dat die grote plamuurmes, die raakt best wel vol met dat papier en dan op een gegeven moment glijdt hij eroverheen. Dan moet je hem even af en toe schoonmaken. Dus als je zo'n dingetje erachter maakt, kijk, ik heb het plamuurmesje even erachter gemaakt, dan kun je deze indrukken, zo. En dan kun je zo elke keer je plamuurmes schoonmaken tijdens het werk. En dan is het blijft hij mooi schoon. En elke keer als je dat schrapen hoort over de muur, dan is die in ieder geval goed. En als je dat niet hoort, dan zit hij eigenlijk vol met papier. Dus dan is het beste dat je hem even tussendoor zo schoonmaakt. Dus dit kun je ook proberen. Je kunt zo direct zien hoe snel het gaat met zo'n groot plamuurmes.
Andere tip die ik je nog mee wil geven is, als je al het behang eraf hebt gehaald, zorg dat je zo snel mogelijk dat opruimt, want het is nog nat en is het makkelijker te verwerken in een plastic tas of wat dan ook. Dan kun je het ook makkelijker opruimen. Nou, mijn normale stoomapparaat, dat blad is gewoon te breed om daar goed achter de verwarming te komen of met name langs de ramen. Als je dat hier bekijkt, dan zie je gewoon dat die te veel eroverheen gaat. Dus wat eigenlijk, met andere woorden, de stoom komt daar niet goed achter. En als je op deze manier de stoomapparaat gaat zetten, dan kan het zijn dat het glas te heet wordt of het schilderwerk wordt beschadigd. Dus je moet voorkomen dat je met de stoomapparaat op deze manier gaat werken. En dan kan het niet anders dat je iets anders moet gaan verzinnen om niet met de stoomblad te gaan werken. En daarvoor heb ik een kleinere stoomapparaat. Dat is gewoon best zo'n kleintje. En die kun je denk ik gewoon overal kopen. Het maakt niet uit welk merk. Als je maar een stoomapparaat hebt die iets kleiner is. En dit is een stoomapparaat die bedoeld is eigenlijk om kleding schoon te stomen of een bank of wat dan ook. En meestal pak ik even een kwast met wat water. Doe ik even nu nat maken. Kijk, dan gaat toch het snelst op dat moment om het goed in te laten weken. Dan laat ik hem even intrekken, zodat deze bijvoorbeeld ook dezelfde kleur krijgt als deze. Maar je kunt nu, omdat hij goed nat is, al door de kwast, kun je met een stoomapparaat, omdat het warm is, er goed bij. Nou, ik denk dat je het even 1 of 2 minuten kunt laten intrekken. Maar als je dat hebt gedaan, dan pak je de stoomapparaat er weer even bij. En dan kun je met je plamuurmes hem zo afschrapen. Zie je, je ziet dat het nog even wat kracht nodig heeft. Dus je moet hem nog even iets natter maken. Achter deze kast was het gewoon lastig, want die kast is toch wel een 80 centimeter diep. En zeker onderin is het nog lastiger met de verwarming. Dus dan moet je gewoon af en toe creatief zijn. En ik heb hier een stok aangemaakt met even een plakband en een elastiek. Even goed vastgezet. En een plamuurmes. En dan heb je toch even een langere lengte om even in de hoek bij te kunnen komen om het daar weg te halen. Zo, we zijn beland bij het gedeelte achter de verwarming. En in dit geval is de ruimte nog groot genoeg, maar soms is die kleiner. En dan heb je gewoon even een andere plamuurmes nodig. Kijk, en nu kun je wel een kleinere plamuurmes gebruiken. Het beste is om het zo nat mogelijk te maken. En je moet echt ervoor zorgen dat je het papier heel nat houdt. Want anders ga je heel lang ermee bezig zijn. Dus maak hem zoveel mogelijk nat en ga daarna proberen hem los te krijgen. Nou wordt het lastiger als je hier binnenin moet zijn. En om daar goed bij te kunnen komen heb je even andere plamuurmessen nodig of andere stukken nodig om daar makkelijker bij te komen. En ik ga het je zo even laten zien. Je maakt hem eerst nog even goed nat. En dan maak je zoveel mogelijk los wat je los kan krijgen. En zelf doe ik het liefst even dit naar beneden toe. Kijk. Je doet eerst zo ver mogelijk je kunt.
En de reden waarom ik hem naar beneden doe, is op het moment dat ik niet meer zo verder kan ik dat papier namelijk nog een keer nat maken. En dan trekt dat vocht helemaal in dat papier, waardoor dat onderstuk ook nog een keer goed nat wordt. En nou wordt het makkelijker om het behangen nu wat losser te krijgen. Om daar goed tussen te kunnen komen, gebruik ik even zo'n lange, dit is eigenlijk om de muren te repareren, een mes. En ik gebruik deze slagmes. Dit is om het behang in stukken te kunnen snijden, als je lange lengtes hebt. Deze of deze, daar kun je ertussen doen en dan kun je wat makkelijker manoeuvreren. En zeker omdat die randen toch wel wat scherp zijn, dan kan het makkelijker hier over de muur heen schrapen. En dan kun je hem los mee maken. Dus ik ga het eventjes laten zien aan jou hoe ik dat doe. Ik krijg heel vaak de vraag van mensen die zeggen tegen mij: ik begrijp wel hoe je nou het behang kunt verwijderen van een muur, van een stenen muur, maar hoe kun je nou het behang verwijderen van een gipsplaat? Want dat is veel lastiger. Je moet namelijk begrijpen dat de gipsplaten vaak een kartonnen bovenkant hebben, dus van papier. En als je dat dus te nat gaat maken, dan gaat die papieren laag er dan op dat moment eraf. En dat is iets wat je dus niet wil hebben, want dan krijg je allemaal stukken eraf. Je wilt dat dus zoveel mogelijk heel houden. En als je dan toch wat beschadigt, dan kun je dat later natuurlijk wel bijwerken. Nou, vandaag ga ik je even daarbij helpen hoe je dat misschien wat beter of wat makkelijker kunt doen. Je moet wel begrijpen, het blijven hele lastige onderdelen en dit had je eigenlijk van tevoren kunnen voorkomen. Als je dus ooit wat behang wil aanbrengen, bijvoorbeeld in een kinderkamer, en je weet dat dat later toch verwijderd gaat worden of vernieuwd gaat worden, dan ga ik je straks nog wat tips geven hoe je in de toekomst dit soort problemen kunt voorkomen. Dus blijf zeker kijken. Behang verwijderen van een gipsplaat is weer heel anders. En daar heb je wat meer uitleg bij nodig. In de beschrijving vind je bij de aanbevolen filmpjes een link naar een aflevering waar je exact leert hoe je gipsplaten schoon krijgt van oude behang. Voor nu krijg je enkel wat praktische tips om je muur glad te krijgen, zodat je straks je Rhenoflies-behang nog mooier kunt aanbrengen. Ik heb het behang er nu helemaal afgehaald en zoals je ook bij mij kunt zien, zijn niet alle stukken even mooi glad geworden. Er zijn bij mij ook wel stukjes eruit en dat zul je toch wel veel meer krijgen. Nou, als je muur droog is, dus dat het water allemaal weer uiteindelijk droog is, dan kun je eventueel nog met een scherpe krabber loop je even je muur nog na en dan haal je de stukjes eruit die er eventueel nog op zitten. Ik wil je sowieso als advies meegeven, je kunt beter zorgen dat je er echt wel iets meer eraf haalt, zodat je misschien wel tot deze plekken komt, dan dat je eigenlijk uiteindelijk nog behang erop hebt zitten en die bij de volgende laag
toch nog alsnog weer los gaan komen. Dus zorg dat je even secuur naloopt. Eerst die dingen eraf halen en dan nog met een krabber daarna die kleine dingen nog even uitkrabben. En dan kun je vervolgens de volgende handeling doen. Nou, ik heb de platen afgeschuurd met P80. Daarmee heb ik de grove delen eraf gehaald en hem proberen een beetje egaal te krijgen. En daarna heb ik P220 gebruikt om hem wat fijner en wat gladder af te werken. En nu kun je eigenlijk de volgende stap gaan doen. Ik ga nu eerst de muren wat bijwerken. Zoals je ziet hebben ze hier ooit al een keer wat bijgewerkt, omdat hier die groef in zat en dan met een band eroverheen. Ik wil zelf even dat net even iets vlakker laten lopen. En ik ga natuurlijk al die kleine dingetjes nog even nalopen. Want hierna ga ik glasvezel op aanbrengen. En ik vind het zelf storend als ik dan toch nog ergens iets er doorheen gaat zien. Dus ik vind het zelf prettiger om die muur wat vlakker te krijgen. Maar wellicht als je iets voller en iets dikker glasvezelbehang aan gaat brengen, dan is dit zelfs al voldoende om die plaat te gaan beplakken. Maar ik ga nog even wat bijwerken, zodat ik het eindresultaat ook mooier ga krijgen. Nou, ik heb de gipsplaten allemaal bijgewerkt en het is nu inmiddels wat droog. Ik ga nu de gipsplaten helemaal even schuren met P220. Ik heb nu de hele boel geschuurd en even het stof weggehaald. En nu ga ik nog de plekken en eigenlijk ga ik de hele plaat maar even doen. Even voorstrijken met een voorstrijk voor zuigende ondergronden. Wil je de materialen kopen? Bekijk dan altijd in de beschrijving waar je deze producten kunt kopen. Je kunt ook de materialen rechtstreeks bij mij bestellen via info@schildersbedrijfedens.nl. Op die manier sponsor je mijn kanaal, zodat ik weer nieuwe filmpjes kan maken om jou verder te helpen bij het klussen. Stel je voor dat je deze muren wil gaan plakken met een gewone behang, dan wil ik je adviseren om hem helemaal te gaan pleisteren. Omdat je later in de toekomst misschien het behang wil verwijderen en dan krijg je weer deze werkzaamheden die je vandaag hebt moeten zien en dat is best wel veel werk. Dus als die hele plaat gepleisterd is, dan zal het behang verwijderen ook veel makkelijker gaan. Dan kun je in de toekomst weer nieuw behang op aanbrengen. Maar misschien denk je bij jezelf, hoe kan ik die muur helemaal zelf pleisteren? En hoe zit dat als je een muur hebt met een structuur erop, zoals spachtelpoets? Kun je dan de Renovlies-behang daar zo overheen aanbrengen? Dat is zeker niet mijn advies. Je kunt de muur dan beter gaan stukken. Voordat je gaat stukken moet je de muur eerst voorstrijken, zodat de stuklaag niet los gaat komen. Maar welke voorstrijk heb je dan precies nodig? Nou, dat ga ik je nu uitleggen. Zowel voorstrijken bij het schilderen als bij het stukken is het van belang dat je dit doet om een goede hechting te krijgen. Nou, vandaag ga ik je er meer over vertellen vanuit de praktijk. Dit is Bob, de stucador. Bob, hier zit toch eigenlijk al een lichte structuur op. Kun je hier niet meteen overheen stukken? Nee, ja, het kan wel, maar het is voor de zuiging is het niet bevorderlijk. Nee. En voor de hechting is het altijd beter om voor te strijken. Altijd beter, hè? Altijd. Ook al is er een structuur op. Ook er zit er een structuur op. Ja. Anders ontstaat er een onthechting, neem ik aan. Ja, de mogelijkheid bestaat. En die onthechting die zien we namelijk hier. Dit hadden ze dus ook moeten voorstrijken, maar dat is niet gebeurd. En daarom is het hier losgekomen tijdens het afstomen. Op deze muur wordt betoncontact aangebracht met een blokwitter. Bij handmatig verwerking nooit verdunnen. Verder zijn de volgende gegevens van belang als je met dit product aan de slag gaat. Met knauf betoncontact worden gladde, zwak of niet zuigende steenachtige ondergronden binnen huis
voorbehandeld om de hechting van de gipspleister te verbeteren. Kanaal- of betoncontact vormt een hechtbrug tussen de ondergrond van de aan te brengen gipspleister. Bij het verwerken moet je aan het volgende denken. De ondergrond goed verzadigd voorbehandelen met kanaal- of betoncontact. Met het aanbrengen van de afwerklaag zo lang wachten totdat de kanaal- of betoncontact niet meer kleeft en droog is. Droogtijd circa 12 uur bij 23 graden en 65% relatieve vochtigheid. Een lagere temperatuur en hogere luchtvochtigheid verlengen de droogtijd. Zodra de boel droog is kun je gaan stukken. De tijd na het drogen van de kanaal- of betoncontact tot de aanvang van stucadoren dient zo kort mogelijk gehouden te worden in verband stofafzetting. Hier in de hoek krijgen we nog een hoekstrip en dan krijgen we een mooi eindresultaat. Welke voorstrijk heb jij dan nodig? Je kunt dit onderscheiden in zuigende en niet zuigende ondergronden. Je doet een simpele test door wat water aan te brengen op de ondergrond. Is het water binnen 1 minuut ingetrokken, dan is het een zuigende ondergrond. Blijft het erop staan, dan is het een niet zuigende ondergrond. Voor zuigende ondergronden gebruik je grondeermiddel of een stukprimer. Voor niet zuigende ondergronden gebruik je betoncontact of spraycontact. Voor watervlekken en roetvlekken gebruik je isocontact. Dit is belangrijk om te doen, anders kunnen deze roetvlekken door de stuklaag heen komen. Wil je een product aanschaffen? Vraag nog even wat advies aan desbetreffende winkel waar je dit gaat kopen en neem eventueel wat foto's mee zodat zij je beter kunnen helpen. Ik ga je zo nog vertellen wat je moet doen na het stukken, dus blijf zeker kijken. Maar eerst wil ik je laten zien wat er gebeurt als de ondergrond niet voorgestreken is. Je ziet dat de hele laag loskomt terwijl we met hetzelfde ondergrond te maken hebben. Voorstrijken is dus heel belangrijk. Je weet dus nu waar je op moet letten als je een voorstrijk nodig hebt voor het stukken en daarom kunnen we nu overstappen naar het stukken zelf. Ben je blij met deze tips? Geef me dan een dikke duim. Voordat je verder gaat kijken, ik wil je duidelijk maken dat ik geen stucadoor ben en dat een stucadoor veel sneller is dan ik. Maar juist omdat ik geen stucadoor ben, wil ik je laten zien dat het mogelijk is om met enkele stappen toch wat muren glad te krijgen. En die stappen wil ik met je delen. Voordat ik de muren ga stukken heb ik eerst de muren voorgestreken met betoncontact. Mijn ondergrond is namelijk van een niet zuigende steenachtige ondergrond. De betoncontact vormt een hechtbrug tussen de ondergrond en de aan te brengen gipspleister. Hoewel de muur al een lichte structuur heeft, is het zeer raadzaam om de muur toch eerst voor te strijken. Ik plaats deze hoekstrip op deze hoek omdat de hoek vrij flauw is. Deze zet ik met een waterpas recht. Voor een normale hoek gebruik ik een hoekstrip voor een 90 graden hoek. De hoekstrippen zet ik eerst vast met gips, zodat deze wat kunnen drogen. En hier maak ik gebruik van een flexibele hoekstrip. Deze kun je zo kopen.
Ik breng de stuklaag aan. Bedenk wel, deze hoef je nog niet gelijk helemaal glad aan te brengen. Als je hem te dun aanbrengt, hoor je hem schrapen op de rode voorstrijk. Zorg dan dat je wat meer aanbrengt. Af en toe sla ik kleine stukjes over en ga ik met een kleiner schepje deze nog opvullen. Hier heb ik namelijk wat schroeven ingezet van gaten die nog open moeten blijven. Alle gaten zijn al netjes op hun plek, dus ik stuk er liever omheen dan dat ik alles nog opnieuw moet gaan boren. Met een grote stucadoorsrij maak ik de muur zo egaal mogelijk en laat vervolgens die laag wat drogen. Ik maak de laag nat met een wat hardere borstel om de toplaag weer week te maken. Als je de eerste laag hebt gedaan, dan zie je nog allemaal kleine rilletjes. En deze dingen die kun je zo direct voor de tweede keer nog één keer de muur nat maken. En dan ga je hem nog één keer mooi glad trekken. De tweede keer dat je hem nat maakt, dan moet er geen structuur in komen. Maar dan is het puur om nat te maken om hem mooi glad af te kunnen strijken.
Mijn muur is helemaal klaar en droog na enkele dagen drogen. Hierna heb ik de muur helemaal glad geschuurd. Dit heb ik gedaan met P220. Na deze handeling kun je de voorstrijk aanbrengen. Dat moet een voorstrijk voor zuigende ondergronden zijn. De voorstrijk moet je sowieso gaan aanbrengen als je de muur met Rhenofleece behang of ander soort behang gaat afwerken. En wanneer je de latexverf rechtstreeks op je muur wilt aanbrengen, moet je ook voorstrijken. En als je deze handeling niet doet, dan ga je schade krijgen. En daarom ga ik je nu laten zien hoe je deze handeling kunt doen en waar je op moet letten als je de voorstrijk gaat aanbrengen. De muren achter mij en al die andere muren die zijn gestuukt. En na het stukken is het heel erg belangrijk dat je de muren gaat voorstrijken. Als je dat niet doet, kan het zijn dat je verf gaat ontbranden. Dat betekent eigenlijk dat die zuiging veel te snel plaatsvindt voor je latex of eventueel je behang. En dan kan dat los gaan komen. En wat moet je daarvoor gebruiken? Dan moet je gewoon naar de winkel toe gaan en dan vraag je daar voorstrijk voor zuigende ondergronden. Als je dat hebt, dan heb je gewoon een goede. Het is vaak een melkachtige product en die kun je dan aanbrengen op je ondergrond. De voorstrijk kun je gewoon aanbrengen, dus dat je hem gewoon rechtstreeks op de muur aanbrengt. Of je kunt hem eventueel verdunnen met water. Ik zou zeggen 1 liter van de voorstrijk tegen 4 liter water. Of 2 liter water om iets te verdunnen en hem toch nog wat steviger vast te houden. Dat is even aan jou en om even goed te kijken naar je ondergrond hoe veel zuiging erop zit. Ik zelf hou ervan om 1 liter van het product te hebben tegen 1 water, dus 1 op 1. Zodat je eigenlijk even goed die zuiging eruit haalt, maar ook dat de voorstrijk even er goed intrekt en niet er bovenop blijft liggen. De voorstrijk die breng ik aan met een blokwitter. Dit is de blokwitter van Goudhaantje, de 381120. Ja, ik gebruik deze blokwitter om hem goed voor te kunnen strijken. Je kunt nu eventueel kiezen, en dat is waarom ik je even de blokwitter laat zien. Je kunt er ook voor kiezen om hem in een spuit te doen en hem te gaan spuiten. Dus eigenlijk zo'n plantenspuit die je voor water vult en ook voor buiten gebruikt om de plant te besproeien of wat dan ook. Dat kun je ook doen, alleen ik raad het je niet aan. Ik zou je echt adviseren om even een blokwitter te pakken en daarmee de muur voor te strijken, want daar zit een reden achter. Als je met een spuit aan de gang gaat, kan het soms zijn dat je muur niet helemaal geraamd wordt of niet egaal gepakt wordt. En op zichzelf is dat niet heel erg als je behang aan gaat brengen, want als je behang hier en daar niet helemaal vast zit, kun je hem eventueel nog met een spuit nog opvullen met lijm. Maar het grote probleem is als je rechtstreeks op de muur gaat sausen en je hebt dan je voorstrijk niet goed aangebracht met zo'n blokwitter, maar je hebt het gedaan met zo'n spuit en je hebt niet overal alles geraakt, dan kan het zijn dat je overal hier en daar plekken krijgt waar de verf los gaat komen. En dan heb je eigenlijk een groter probleem om bij te werken in plaats van als je behang hebt aangebracht. Dus ik wil zelf niet dat risico nemen dat ik het niet goed heb voorgestreken met de problemen dat de verf los gaat komen en dat is veel lastiger om bij te gaan werken. Dus wees zeker ervan, gebruik gewoon een blokwitter en dan kun je hem in ieder geval mooi en egaal voorstrijken zodat je zeker bent dat je alles geraakt hebt. Nou, ik ga je zo even laten zien hoe ik die muur voorstrijk en ik geef je daar even de handelingen en hoe ik dat doe, dus dan kun je even meekijken. Daarna ga ik je nog even wat dingen aangeven omtrent die voorstrijk en ook een paar belangrijke punten wat je moet doen na dat voorstrijken, dus blijf zeker kijken. Nou, ik doe deze kwast eigenlijk helemaal erin, dus kijk, ik kan zo doen en je ziet dat het heel erg dun is, dus voordat je je helemaal ondersmeert kun je het beste even dus in de voorstrijk doen en dan even 1 keer zo doen. Heb je alweer de helft er al uit en dan snel op de muur doen. Of je kunt hem even 2 keer doen en dat mag voldoende zijn en dan kun je wat netter werken.
Nou, zodra je het voorstrijken klaar hebt, dan kun je kijken of die muur voldoende is voorgestreken. Je haalt gewoon even je handen over die muur heen en als je geen witte uitslag hebt op je handen, dan heb je in principe de muur goed voorgestreken. Je hoeft het niet 2-3 keer voor te strijken, want anders komt er een hele glimmende laag op. Dat is niet de bedoeling. Het is echt bedoeld om even de eerste zuiging eruit te gaan halen. Als je voorstrijk overhoudt, zorg in ieder geval dat je de voorstrijk vorstvrij bewaart, want anders krijg je er klonten in en dan kun je het niet meer gebruiken. Ik wil je wel benadrukken dat ik de voorstrijk het liefst met de kwast aanbreng en niet met de roller, om de volgende reden. Omdat je namelijk de muur heel goed daarmee kan controleren. Maar een ander belangrijk punt die ik niet heb verteld, is als jij met een roller of met zo'n spuit die muur gaat voorstrijken, dan spuit je ook je schilderwerk daarmee nat. En omdat je voorstrijk doorzichtig is, zul je dat niet meteen gaan opvallen. Nou kan het wel doordrogen, maar nou zit het grote probleem op het moment dat jij binnen je kozijnen gaat schilderen en dat doe je met water gedragen, dan ga je in één keer, op het moment dat je de verf op je kozijn gaat aanbrengen, dan gaat die voorstrijk in één keer wat zachter worden. En dat ga je meteen in je verf weer terugzien. Dan wordt het een beetje een wat kleverige gedeelte. En dan laat het eigenlijk al zien dat je de kozijnen vies hebt met die voorstrijk wat je eigenlijk in eerste instantie niet hebt gezien. Dus alleen al om dat soort problemen te voorkomen, geef ik de voorkeur aan om dat voor te strijken met een kwast, zodat je ook dat soort punten mooi kunt controleren en wat netter kunt werken. Mag je dan wel de voorstrijk in de latex doen en daarmee voorstrijken? Nou, daar heb ik het volgende over te zeggen wat je echt moet weten. Men gebruikt de latex die ze willen aanbrengen, daar doen ze de voorstrijk in, dat mengen ze samen, gaan ze de eerste laag mee aanbrengen en de tweede laag doen ze alleen met latex. Dat moet je niet gaan doen. Waarom niet? Omdat als je daarmee niet goed aanbrengt op je ondergrond, ga je allemaal glimmende plekken hier en daar wel krijgen. En daarmee ga je dat op je eindlaag terugzien. Dus er wordt vanuit de fabrikant ook geadviseerd om dat niet te gaan doen. Dus mijn advies is om dat dan niet te gaan doen. Als je muren mooi glad zijn, kunnen we de Rhenofliesbehang gaan aanbrengen. De Rhenoflies is vaak een gladde structuur. Maar je hebt ook glasweefselbehang en ze noemen dat ook wel glasvezelbehang en daar zit vaak een structuur in. De handelingen die je vandaag leert zijn universeel, dus je kunt ze voor beide soorten toepassen. Maar we richten ons vandaag wat meer op de Rhenoflies. Je kunt het behang aanbrengen op de traditionele manier, waarbij je de muur eerst inlijmt met lijm. Of je kunt het behang door een waterbak heen halen. Ik ga je eerst laten zien hoe die waterbak eruit ziet en hoe je hem kunt opzetten. Want wellicht zou je een waterbak ook kunnen huren. Nou, dit is de waterbak. Je kunt hem openzetten. En daarin zul je zien dat er wat spullen in zitten. Hierin heb ik de voetjes in gedaan. En die ga ik je even tonen. Kijk, ik heb er een doos bij gemaakt. Gewoon om het even mooi bij elkaar te houden. Met aan het begin even een stukje klittenband. Dus dan kun je mooi dat in doen. En daar heb ik de stangen in gedaan. Het zijn er 4 en die gaan we er even uithalen. Je hebt de normale, dat is dus een enkele. En je hebt een dubbele. Daar zit een dikke en een kleinere aan. Deze zijn voor de achterkant en deze voor de voorkant. Je doet eerst de voorkant erin. Een klein beetje draaien. Voor de achterpoten gebruiken we dus die dubbele. En wat belangrijk is dat je de kleine buis, die doe je als het ware aan de binnenkant. Zo krijg je het zo, als ik het even zo neerleg. Niet zo, maar zo. En dat komt omdat we deze straks in de deksel gaan vastmaken. Dus die ga ik ook even tonen.
deze luchtjes en die gaan in de gaatjes van deze buisjes. Straks wordt de bak gevuld met water en ik heb hier dus de streepjes al neergezet. Dit heb ik even met stift nog even wat verdikt en minimaal wat je aan water moet ingieten om deze bak te vullen. Dus je vult hem volledig met water tot aan die rand. Dan zie je hier twee rollers. Hier is een roller en daar is een roller en deze flap. Die wordt eigenlijk naar binnen geklapt op het moment dat het behang hier tussendoor doorheen gaat. Dan klap je deze dicht. Nu laten we hem even open, zodat we het behang hier onderdoor kunnen laten gaan. En dan krijg je dat je het behang hier neer gaat leggen. Zo, ik heb de behang erop gezet en we gaan een gladde vezel plakken. Op dit behang, daar zit al lijm op verwerkt. Dus wat het voordeel ervan is, en je kunt ook wel zien als je het licht erop laat, dan zit er wat glans overheen. Deze vezel die gaat straks hier doorheen, die gaat door het water heen en daarmee activeert hij deze lijm die hierop zit, zodat je de muren niet meer hoeft in te lijmen, maar je kunt rechtstreeks zo op het muur plakken zonder dat je de muren moet lijmen. Dus die kan je er doorheen halen. Je brengt de rol precies tussen die twee voetjes in. Dan heb je er nog één en daar moet hij daar langs glijden. Dit zijn van die rollers die erop zitten. En dan laat je de roller, nadat je hem een keer gedraaid hebt, komt hij daar onderdoor langs. Probeer hem hier langs te begeleiden. En dan til je deze even op. Dit is je teller. Die zet je op 0. Dan kun je hier met de knop omhoog. Dan staat hij weer op 0. Nou, als hij nu op 0 staat, betekent dus dat eigenlijk vanaf deze rand de telling begint. Ik ga hem door de vezel heen laten, door het water. Dus wat er gebeurt, ik ga het nu even zonder water doen, maar je moet je even voorstellen dat er al water in zit. Gaat hier naar beneden. Duw hem door. En hij gaat helemaal onderdoor, onder die rollers heen, tot aan de voorkant. En dit blijf je doorduwen. Kijk, als je dit doorduwt, komt hij uiteindelijk aan deze kant eruit. Kun je hem even een beetje strak trekken. En als hij hier op deze rand is, dan kun je deze op 0 zetten. En dan is dit je nullijn waar je hem snijdt. Als je een paar keer door wil plakken, dan is het handig om hier te snijden. Ben je nog niet zo snel met plakken, snij hem dan hier en dan begin je de telling dus daar. Zodra die door het water heen is, dan sla je deze klep dicht. En dan op het moment dat hij water heeft opgevangen, dan wordt de overtollige water met deze en met deze eraf gehaald. En dan kun je hem zo door laten glijden. En dan de volgende baan, die trek je er ook zo doorheen. Deze is voor op het moment dat je het water helemaal leeg wil halen weer. Dan draai je deze los. En dan komt daar het water onderuit. Dus zorg dat je in ieder geval op het moment dat deze los is. Kijk, je kunt hem of helemaal los draaien of een deel. En dan vang je hem hier natuurlijk op. Maar zorg dat je wel een emmer al klaar hebt staan. Wil je deze losdraaien. Zo, inmiddels weet je hoe je deze waterbak dus kunt opbouwen. En nu ga ik deze rol weer terugdraaien en ik ga even de bak vullen met water. Er zijn 3 emmers ingegaan en dat is ongeveer 30 liter wat bij elkaar erin gegoten is. Ga je nou 1 of 2 baantjes of zo plakken, dan is 1 emmer al wel voldoende. Maar omdat ik nou meerdere ga plakken, dan is het dus goed dat je tot aan het minimum gaat vullen, zodat de vezel die door het water heen gaat, genoeg de tijd heeft om dat water ook op te vangen en tot zich te nemen. Ik ga je zo nog even laten zien hoe dat in zijn werking gaat als die vezel door de waterbak heen gaat. En dan heb ik meestal een tafel voor die waterbak staan, zodat het behang daar even opgelegd kan worden.
even de beide handen aan elkaar. Dat is makkelijk. De banen hebben van die puntjes achterop. En daar moet je ervoor zorgen dat je alle banen op de juiste kant plakt. Hier hebben ze de puntjes, aan de andere kant niet. Dus dan zorgen dat alle banen gelijkwaardig komen aan de puntjes. Dus als je deze allemaal links hebt, ga je ze allemaal links plakken. En verder, waarom ik hem hier gesneden heb, is omdat ik nog aan het vertellen ben enzovoort. En dan is het dus van belang dat je de vezel niet te lang in het water laat, want dan lost de lijm op en dan gaat hij niet meer plakken. Dus ben je niet zo snel of moet je langs stopcontacten of wat dan ook, wat het meer tijd kost, zorg dat je hem even daarvoor afsnijdt, zodat hij niet nat wordt in het water en daar het lijm laat oplossen. Nou, hier heb ik de vezel, die is inmiddels even aan het intrekken. Kijk, je kunt hem nu al plakken, want het activeert denk ik binnen 2 minuten is het al wel lang geactiveerd. En dan kun je die gaan plakken. Als je de Renovlies hebt aangebracht, kun je de waterbak weer gaan schoonmaken en opruimen. Dit is hoe dat in zijn werking gaat. Ik kan me goed voorstellen dat niet iedereen een watervezel heeft of een waterbak. En dan kun je natuurlijk ook plakken op de traditionele manier. Dat is dat je de muur eerst inlijmt en daarna het behang aanbrengt. Daarom kun je de volgende tips goed gebruiken bij het aanbrengen van je behang. Als je gaat starten met glasvezel plakken, dan is het handig dat je een lijn gaat tekenen vanaf de kant van de muur. Dat is je breedte van je glasvezel. En wat je dan doet, is een meter aftekenen min 2 centimeter. Dus op 98 centimeter teken je even een lijn. En ik geef zelf de voorkeur aan om een waterpas te gebruiken om je lijn mooi recht te krijgen. En dat doe je omdat je niet weet of die muren allemaal recht zijn, ook op het plafond niet en onder niet. Dus je maakt een lijn aan waar je van zegt, vanaf dat moment ga ik starten om een vezel te plakken. Dus 2 centimeter korter en dan ga je vanaf daar hem aftekenen. Nou, ik ga je zo direct wat andere tips geven waar je echt op moet letten als je gaat plakken. Maar voor nu ga ik je ook even laten zien wat voor machine ik daarvoor gebruik om even de lengte op te meten. Nou, dit is de machine die ik gebruik en daar zit gewoon een teller op. Dus wat ik heb gedaan is dat de muur die is bij mij rond de 2,12 meter. En daarbij tel ik gewoon nog 5 centimeter bij op. Ik snij nu eerst de baan even recht langs de rand af. Dit dingetje, dat tellertje, die telt aan hoeveel meter je hebt. Dus ik zet hem nu op 0 door dit knop omhoog te duwen. En dan staat hij op 0. En dan kun je dus de baan er doorheen trekken. Ik ben nu bij 2,17 en dan ga ik hem gewoon dus langs de rand weer afsnijden. En zo heb je precies genoeg voor je baan. Zo, ik ga nu even de randen insmeren en de muur voor strijken. Je legt hem dus nu op die waterpaslijn en daarna ga je vanaf daar naar de muur toe werken. Als je dat hebt gedaan, dan breng je eerst de waterpaslijn goed aan. Die laat je erop komen. En dan ga je vanuit het midden richting de muur toe werken. Dat is 1. En daarna
werk je eerst die bovenhoek over. En je werkt dan altijd als het ware diagonaal naar die hoek toe. Dan werk je die andere hoek naar beneden toe. Zo, als je nou beneden aangekomen bent, dan dus de laatste beetjes even precies op de plint. En dan leg je je spatel even niet strak tegen de muur, maar even in een hoek van 45 graden. Het mesje leg je er precies in die hoek. En dan trek je dat samen door. Je kunt snijden dat je beetje voor beetje doet. Of je kunt ook zorgen dat je het tegelijk doet. Als je wat ervarener erin bent, dan trek je hem samen zo door. Wat heel belangrijk is wanneer je deze los gaat trekken, dat je even de spatel er nog ophoudt. En eigenlijk tegelijk mee laat lopen. Mocht er een vezeltje, kijk, en dat is nu wel grappig, want hier is het vezeltje nog niet helemaal door. Dan zou je hem eigenlijk los trekken. Dus als je die erop zet, kun je nog even rustig doorsnijden. En dan kun je hem zo eraf halen. We komen daar in de hoek uit. En dit stukje moet je even, ik haal meestal even een rand eraf, zo. En dan heb je dit gedeelte, die trek je even naar je toe. En dan ga je niet doorsnijden, je trekt hem even naar je toe. En dan doe je even vanuit de hand, trek je even die lijn door met snijden. Zo. Dat is beter, want anders trek je die vezel kapot. En dan zet je hem in de hoek. Zet je hem vast. Hier een hele belangrijke tip. Ik ga even koffie drinken. En het zou best kunnen zijn dat jij ook halverwege koffie gaat drinken. Dan wil ik je deze tip meegeven. Als je midden in een muur bezig bent, ga dan bij de laatste baan die je hebt, maak even deze kant even los. Zo, die maak je los tot ongeveer 2 centimeter of zo, half centimeter, dat maakt ook. Maar in ieder geval dat die los is. En morgen, of wanneer je weer aan de slag gaat, kun je namelijk deze nog even omhoog houden. En dan kun je dit stuk inlijmen. Dan is die rand ook mooi strak, die kun je dan er weer opzetten. En je kunt de volgende baan aanbrengen. En dan kun je gelijk doorzetten. Dus dat ga ik straks na de koffie even voordoen. Nou, de koffie is inmiddels op. En nee, ik ben er gewoon... vrijdag ben ik gestopt en het is vandaag weer maandag. En ik ben vandaag weer verder gegaan. En ik heb dit randje dus open gelaten. Zoals je dat zo kunt bekijken. En hier heb ik mijn waterpaslijn. En ik ga dus nu dit randje, dat is het handig als je hem dus los hebt gelaten. Dan kun je er mooi hieronder nog met de lijm eronder. En heb je niet op deze rand een verdikking. Dus deze had je dus open gelaten. Ik ga straks met de kwast hieronder. En dan dus wat ruimer met de nieuwe baan erbij. En dan kan je deze mooi strak plakken en de volgende baan er bovenop. Nou, een ander ding wat ik je hier ook wil laten zien. Je kunt in principe een hele baan plakken. Alleen, ik vind het zonde om hierboven, dit kleine stukje, dat is ongeveer kleiner dan 1 meter. Om daar dus een hele baan te maken. Want je gaat straks bovenin, ga je daar een aanzet. Dus daar heb je je volgende baan. En dan is het maar zo'n klein randje om daar strak op aan te gaan maken. Om hem dan ook recht te houden. Dus wat ik ga doen, is het volgende. Ik ga een baan maken die deze breedte heeft, hier zo. Deze breedte tot het kozijn, plus ongeveer 1 centimeter, 1,5 centimeter erbij. Dus dan steekt hij straks hierboven uit. Daar. En dan hou ik hier deze nog over en die ga ik straks gewoon gebruiken weer om mee te starten aan de andere kant.
Een handige tip is, je legt hem er net vlak voor, je drukt hem even naar achter, dan weer naar voren en dan sluit je hem zo strak aan. Nou, deze baan heb ik opgeplakt en als je even goed ernaar kijkt, dan zie je dat ik hem precies aangesloten heb op die baan. Zorg altijd dat je die baantjes, kijk, probeer zoveel mogelijk in te zoomen. Dan zie je dat die naadjes allemaal doorlopen op elkaar. En de vezel is natuurlijk niet altijd even strak, maar probeer te kijken dat je ongeveer op, even kijken waar mijn hand is, hier op ooghoogte, dat die wel doorloopt. Ja? Nou, en je ziet de zwarte lijn, die zie je er gewoon doorheen komen, maar dat maakt niet uit, want dat ga je straks gewoon wegsausen. Maar voor nu ga ik je even laten zien hoe ik dan deze draden er doorheen trek. En het is eigenlijk heel makkelijk, want je brengt eerst dus die baan aan en dan breng je hem aan tot aan de positie waar dat zit. Dan trek je ze even een beetje recht, dan zoek je hem even op en hij zit hier ongeveer. Dan ga je even met de standy mesh heel langzaam in die vezel de naad maken. Die doe je even omhoog en omlaag snijden. Zo. En dan ga je hem even precies ook in het midden even over die vezel heen een kruisje maken als het ware. En niet te veel doen. Dat is voldoende. En dan ga je kijken of je die draden er zo doorheen trekt. Duw je er even 1 voor 1 of 2. Pak je hem even op hier. Altijd heel voorzichtig doen, want je weet niet hoe sterk je behang is. Of de vezel die je dan gebruikt. En dan ga je ze gewoon 1 voor 1 even goed doortrekken. Totdat ze er goed er doorheen zitten. Daar komt hij al. En dan ben je er dan. Kijk. Zie je, zo makkelijk kan het gaan. En dan ga je dit netjes aansluiten. Probeer eerst even al die snijgedeeltes even dicht bij elkaar te brengen. En dan hou je altijd toch een stukje overlapping over. Het buisje, in dit geval mag het blijven. Dus dan hou je het zo. Maar als je een stopcontact hebt of zo, dan snij je dat er even uit. Nou, dat ga ik je zo even laten zien bij de stopcontacten. Dat is hoe je hem gewoon mooi krijgt. Je ziet dat we hier heb ik ongeveer een halve centimeter langer gedaan. En dat heb ik bewust gedaan omdat ik straks dubbel door ga snijden op deze gedeelte. Nou, je gaat eerst al weer deze baan insmeren met lijm. Ja, deze had je al een beetje losgehaald. Die smeren we nog even erin van onderuit. Dan pak je een stuk behang en dan ga je die er overheen lappen. Dus dat is het overheen doen, dat is daarom moet je het ook dubbel doorsnijden. En heel belangrijk is om dan aan te sluiten. Je ziet hier de nerf naar beneden, de draad zo en de draden zo. Dus dan zoek je die draad op van de vorige, dat is daar. En dan ga je die draad daar overheen plakken. Zo. En meestal is het dus eigenlijk halverwege zo'n vakje, de helft daarvan, een beetje. En omdat die draden, die zijn natuurlijk niet heel, deze zijn niet zo heel recht, dit zijn een beetje spelende draden. Zullen ze waarschijnlijk niet overal gelijk uitkomen dat ze door kunnen lopen, omdat ze gewoon wat speelser zijn. Maar je plakt hem eerst in ieder geval een deel over elkaar heen. En dan lap je hem door naar de andere kant.
Eerst snij ik er bovenop, langs deze rand, snij ik hem weg. Als je dat hebt gedaan, dan zou ik zelf bovenin eerst doen. Wat ik zelf altijd doe, is alle naden achteraf nog even afkitten langs de plafonds, langs de wanden. Dat is alleen maar, krijg je een mooiere rand en je kunt straks met het sausen veel beter erbij. Nou, deze twee zijn over elkaar heen geplakt en je ziet ook dat er een wat verdikking is in die randen. Dan zoek je zo recht mogelijk, als je een normaal patroon hebt of gewoon een heel glad plafond patroon, dan kun je gewoon eigenlijk snijden zoals je wil. Maar ik wil proberen zo min mogelijk aanzetten te zien. Dus als ik hem doorsnij, dan snij ik precies op zo'n vezeltje. Van boven naar beneden. En druk je even goed er doorheen. Dat je beide vezels raakt. Dan pak je de buitenste, wat hierover is, die gaat eraf. Eentje gaat eraf. Dan til je die ander op. Deze til je langzaam op. Je ziet dat die doorgesneden is nu. En dan zit er nog een restant van die andere. Die haal je er ook uit. Als het goed is, kun je deze twee langzaam in elkaar zetten. En dan moet je even wat lijm er nog bij doen. Wrijf het altijd even een beetje uit, zodat je dit mooi soepel in elkaar laat komen en lekker zacht wordt. En als het goed is, zie je er niks meer van. Als je hem één keer gesausd hebt, dan kun je heel lichtjes deze rand nog eventueel een beetje schuren en je gaat er niks meer van terugzien. Nou, ik ga je even aan de andere kant het nog een keer laten zien. Zo, aan deze kant heb ik hem ook natuurlijk door laten lopen. En hier is hij natuurlijk ook nog losser. Ik snij eerst even er bovenin nog even los. Dan snij ik even hier op die rand, want die is overtollig. Precies op die rand even door, dat het zoveel mogelijk plat kan. En dan gaat deze erin. Nou, ook hier hebben we dus een stuk van het oude. Dat is deze. Die laat ik even vastplakken. Gaat deze eroverheen. Kijk, deze overlapt natuurlijk een heel stuk. Dus je kunt helemaal tot hier en dan zo weer terug. Alles is te doen. Ik vind het zelf mooi om precies deze rand aan te houden. Dus die laat je doorlopen. En dan gaan we deze rand pakken we dan op. Gaan we even proberen om te draaien voor je. Je hebt maar één keer te snijden, dus zorg dat je in één keer recht een baan pakt. Je ziet hier de lijn, maar dat is dus zo minimaal. Dit ga je niet meer terugzien als je gaat sausen. Ga ik je even dit stukje voordoen. Nou, zo ziet het eruit. Kijk, dat stuk heb ik dus nog niet afgekit. Hier wel. En je ziet al het verschil. Hier zit die naad. Even kijken, dat is deze. Daar zit die naad, maar dat ga je dus straks niet meer terugzien. En ja, het loopt gewoon netjes door. En daar zit dus ook die andere naad. Even kijken, die zit hier. Deze techniek van het dubbel doorsnijden gaat jou ook zeker lukken. Het wordt alleen wat lastiger om je behang langs de stopcontacten aan te brengen. En daarom ga ik je dat nu laten zien hoe jij dat kunt doen. Nou, we zijn aangeland hier bij de stopcontacten. En daar zit achter een stopcontact en een schakelaar. Ik ga je even laten zien. Je gaat
Je drukt het behang er even overheen. En hier zit er dus nog een bobbel in, maar dat geeft niet. Wat je nu gaat doen, je ziet dat hier uitsteeksels zijn. Hij steekt hier een beetje uit. Als ik hier op druk, dan zie je hem eigenlijk al doorheen komen. Wees er voorzichtig mee. Wat ik je wil laten zien is dat we dus niet de stroom eraf hoeven te halen, maar dat je wel voorzichtig bent, want het kan natuurlijk een beetje nattig zijn van de lijm en dat kan iets doorgeven. Dus zoek even die puntjes op, dat zit hier en daar. En dan snij je precies in de puntjes snij je er binnenin. Hier zie je de schakelaar. Daar druk je ook even precies op de schakelaar. Zoek je even die contourlijn op. En daar haal je dat stukje er ook even uit. Dan duw je van bovenaf even tot aan de rand. Gewoon lichtjes van de zijkant even tot aan je rand. En je ziet dat er al een contourlijn in zit. Nou, je snijdt even in het midden van die rand. Zo. En vanaf het midden snij je weer naar het midden toe. Pak je het liefst vanaf deze kant. Zo. En dan snij je door. Totdat je er bent. Kijk. Nu heb je hem los. Daar heb je hem los. En dan kun je ook deze rand veel makkelijker nu aanbrengen. Je gaat de onderkant trek je even door. Dus ik zal hem even nu uitzoomen. Je trekt even de onderkant door. En dan duw je van onderaf er nog een keer tegenaan. En dan zoek je weer die contourlijn op. Hier zitten ze. Je doet ze even insnijden. Niet helemaal door, alleen waar je die contourlijnen voelt. Daar zit hij en daar zit hij. En dan ga je vanuit het midden weer even naar boven toe. En pak je die er ook uit. Deze gaan we nu als eerst doen. Kijk, nou heb je zoveel mogelijk lucht eruit gekregen. En wat je nu doet, doe je even met de hand even dit klein beetje model brengen eerst. En dan ga je pas verder. Nu zie je dat er hier een soort rand ontstaat. Nou, dat kun je even een beetje aantrekken, naar de juiste positie brengen, dat je hem er wel uit krijgt. En dat is gewoon even een kwestie van of een beetje naar boven of een beetje naar beneden. Net zolang dat hij weg is. Dat is lelijk. Dus je moet hem zorgen dat hij weg is. Nou, en dan zoek je hier ook weer je rand op. In principe is die overal nu los. Wat je nu alleen gaat doen, en dat is dus aan jezelf hoe netjes je wil werken. De ene monteur heeft hem wel mooi strak en de andere monteur heeft die plaatjes niet heel strak. En dan kan het best zijn dat je er wat doorheen ziet. Dus ik geef zelf de voorkeur om eigenlijk het slotplaatje, dat ijzeren, zoveel mogelijk na te lopen. Kijk, en dat zit hier achter, dus zit die. En hier in het midden zou in principe ook een plaat doorheen lopen, maar het kan best zijn dat je dat er doorheen gaat zien. Dus is mijn voorkeur ook altijd even de contouren na te lopen. En dat kun je gewoon even met je vinger langs de contour te gaan, dan voel je vanzelf welke kant je op moet gaan. Kijk, nou heb ik hierboven iets te veel doorgesneden. Dus wat je doet, je plakt gewoon even dit stukje erbij, want je gaat hem toch niet zien. Zo, kijk, en dat mag voldoende zijn. En als je dat hebt gedaan, dan kun je dus in principe daarna door naar de rand toe om deze er goed op te krijgen. Druk hem even met je vingers erin, zoals ik het nu doe, een klein beetje. En dan kun je makkelijker met de spatel helemaal aansluiten. Wat ik even voor je ga doen is het volgende. Ik ga hem even aftekenen rondom. Maar je ziet dat de contourlijn hierboven is echt minimaal. Dus je moet zorgen dat je echt eronder gaat. En hier heb ik even alleen een stukje te veel doorgesneden, maar ik wist dat dit voldoende mag zijn. Maar voor jezelf, voor de zekerheid, zou ik het zo laten als dit en niet zoals dat. Want het zal maar net kunnen zijn dat hij net scheef is en dan past hij er net niet langs. En hier zie je ook weer mooi langs de randen en dan werkt gewoon netjes af. Wat ik je daarna nog wel als advies geef, is dat je, als je dat zo hebt gedaan en het zo gelaten, dat je daarna nog even met een klein kwastje even langs al die randen even naloopt, zodat dat ook zeker goed vast zit.
En zo hoef je dus niet je stopcontact van de stroom af te halen en kun je gewoon rustig doorwerken. En met het sausen zou ik hem ook nog eraf halen en als je klaar bent dan pas erop zetten. Ik wil je wel duidelijk maken dat ik al ruim 22 jaar behang aanbreng. Ik ben dus gewend om het behang altijd aan te brengen terwijl de stroom erop zit. Zeker in grote kantoorpanden waar veel mensen nog aan het werk zijn met een computer, kan ik niet altijd op elk gewenste moment de stroom eraf halen wanneer ik dat wil. Dan is het dus goed om deze technieken te leren, maar jouw eigen veiligheid gaat voor. Dus als jij dit niet gewend bent, of het veiliger vindt dat de stroom eraf is, dan adviseer ik je om de stroom eraf te halen. De tips zijn bedoeld voor het aanbrengen van het behang en niet hoe jij veilig moet gaan werken of klussen. Op de traditionele manier moet je de lijm zelf op de muur aanbrengen. Met een watervezel is de lijm machinaal al op het behang aangebracht. Links zie je een stuk behang waar de muur vooraf ingelijmd is met de hand. En rechts een vezel dat door de waterbak heen is gehaald. Je ziet duidelijk het verschil dat je behang ook veel egaler erop gaat komen met een watervezel. De meeste technieken om het behang aan te brengen blijven daarin hetzelfde, met het enige verschil dat bij de traditionele manier je te maken hebt met een Reno-vlies dat droog wordt aangebracht. Bij een watervezel is je behang al nat en dat kan even wat lastiger zijn bij het aanbrengen. Daarom ga ik je eerst wat meer tips geven hoe je dit mooi aan kunt brengen voordat ik hele lastige hoeken met je ga bespreken en hoe je schades kunt herstellen. Nou, als eerste is het belangrijk dat je even een waterpaslijn maakt en dat je die even meet op een meter breed. Normaal gesproken is je baan dus gewoon een meter breed met je glasvezel. In dit geval wil ik hier door de hoek heen plakken, een klein stukje. Maar omdat dit maar een klein stukje muur is, wil ik eigenlijk dat gelijk mee gaan plakken. Anders moet ik straks een heel klein strookje erin maken. Dus ik maak hem gelijk mee. Als je nou hier een meter opmeet, dan doe je even dat stukje nog mee. Dus dat gaat eraf. En ik doe er misschien nog even een halve of 2 centimeter erachter. Dus uiteindelijk heb ik nu een baan gemaakt. Hier een lijn gemaakt die op 97 centimeter zit. En dan heb je in ieder geval voldoende ruimte om daar de laatste hoek goed aan te brengen. Hier ga ik straks dus door de hoek heen, dit stukje. En dan precies tot aan deze lijn. En dan heb ik dit mooi doorgeplakt, dat je dit goed dicht hebt. En dan ga ik straks hier stoppen, dus dan stop ik precies hier. Ik laat het behang nog even wel iets door de hoek heen lopen, maar ik snij hem hier af, zodat ik dit overhoud. En dan laat ik het behang een klein stukje hier zo door de hoek heen gaan. En dan plak ik straks een nieuwe baan daarop, maar dan hoef ik niet een baan zo te gaan plakken, maar kan ik mooi een rechte baan in maken. En omdat hier toch al naden in zitten, kan ik die naad door laten lopen en dan zet ik hem hier precies op aan en daarop aan. Als je een waterpaslijn gaat aanmaken, dan heb ik hier dus tot 97 gemeten. Maar je kunt ook zeggen, hey, ik meet hem daarboven. Dan zet ik daar het lijntje op en dan ga ik van daar naar beneden die waterpaslijn maken. Maar ik geef zelf altijd even liever de voorkeur aan om dat een beetje op ooghoogte te doen. Daar je lijn te tekenen en dan daar naar boven te gaan en dan vervolgens weer naar beneden te gaan. Mocht dat toch op een of andere bizarre manier, als je dan boven start en je komt daar beneden toch iets schuin uit, dan heb je in ieder geval nu daar veel minder last van, omdat je vanuit het midden al gestart bent en dan zal dat veel minder gaan uitwijken. Dus daar zijn van die kleine dingen waar je even op kunt letten. Ik ga nu de Reno-vlies behang aanbrengen en dan ga ik je gewoon laten zien hoe dat een beetje gaat. Maar voordat je dat gaat doen, zorg dat je even met een spatel, een grote brede spatel, toch nog even je muren even heel licht zo naloopt. Want het kan zijn dat je met het voorstrijk, wanneer je de voorstrijk hebt aangebracht, dat er misschien nog een zandkorrel achter is gebleven. En zeker met Reno-vlies behang, dan kun je die kleine dingetjes er misschien net doorheen zien. En dat is jammer. Dus loop hem even goed na en dan kun je jezelf zekeren dat alles er netjes klaar staat om het behang aan te brengen.
Nou, ik heb nu alles ervan afgehaald. Ik heb hiervoor een spatel nog nodig om het behang straks op aan te brengen. Dan heb ik ook nog een kleintje om eventueel de hardere stukjes even goed door te lopen. En een mesje. Nou, ik heb nu alle spulletjes bij elkaar. Ik ga nu de eerste baan aanbrengen. En die breng je zoveel mogelijk aan op die waterpaslijn. Zet hem gewoon erop. En dan kun je straks de volgende baan daarop aansluiten. Heb je wel eens met zo'n waterbak gewerkt? Laat het mij weten in de reacties wat jij ervan vond. Nou, ik ga de baan aanbrengen en ik probeer dus zoveel mogelijk op de lijn aan te houden. Deze kant, de linkerkant van mij bij de deur, die hou ik zoveel mogelijk los. En dan probeer ik deze daarop aan te brengen. Niet te ver door de hoek bovenin, want je hebt maar een klein stukje. Zo. Even onder een beetje losmaken en dan langzaam naar je lijn laten glijden. Zie je, dan kun je hem onderin even een beetje aantrekken en dan kun je hem wat strakker trekken. En breng je hem even naar je lijn toe. Nou, en als je dat hebt gedaan, dan druk je even vanuit het midden naar de andere kant toe. Hou je bovenin nog steeds los. Kijk, en nou zit hier dus even niet helemaal goed, dus haal je hem even iets los. Dit breng je mooi recht en dan kun je daar de rest gewoon doorzetten. Hou zoveel mogelijk één kant open en werk altijd naar een hoek toe. Daardoor voorkom je dat je bubbels erin krijgt. Ik heb nu een overlapping hier bovenin, een klein beetje dus door de hoek heen en deze ook door de hoek heen. Nou, en dat laatste stuk halen we even de achterkant even los. Kijk, kun je zo uit elkaar halen. En gaan we deze ook weer op die lijn aanbrengen. En als dat er goed op zit, dan ga je dit langzaam naar die andere hoek onderin brengen. Hier zit een stopcontact, dus ik kan niet veel verder. Dus dan ga ik eerst even dat stukje uitsnijden. Doe altijd voorzichtig, maar probeer even rustig. Je hoeft niet hard te drukken. Iets los te snijden om de spanning eruit te halen. En zoals ik er net al aangaf, ik kan niet steeds de spanning eraf halen terwijl de klant wellicht op dezelfde groep zijn werk aan het doen is. Heel soms haal ik de spanning eraf als er een opbouw-stopcontact gemonteerd is. Maar jij bent zelf wijs genoeg om te besluiten of het veilig genoeg is voor jou of dat je de spanning eraf wilt halen. Nu brengen we hem even helemaal naar beneden toe, tot aan de hoek. Even met de hand erin duwen, niet met je spatel, anders kun je misschien inscheuren. Dus even licht met de hand. En dan kun je de rest met de spatel doen. Het laatste stukje moet je even lostrekken. Want deze moet je even gewoon rechtdoor doorsnijden.
Ik ga deze gebruiken. En hier zie je dat die hoek iets kleiner is. En met deze hoek ga ik dat laatste stukje daarbovenin afsnijden. Nou, we zien hier dat randje. Om te voorkomen dat dit hier elke keer los gaat en dat je daarachter blijft haken, ga ik hem even mooi afschuren en dan schuur ik hem in die naad erin en dan kunnen we die naad later afkitten. Ik gebruik bij het schuren P150. Nou, ik heb de naad helemaal even mooi afgeschuurd, zodat het behang ook echt op die rand blijft. En deze naad is nu wat opener. En die gaan we straks gewoon afkitten. Ik ga je straks laten zien hoe je dit kunt doen. Maar wat je hier kunt zien is dat er al eerder het behang tot over het kozijn is geplakt. En daar krijg je dat natuurlijk niet heel mooi strak. Dus vandaar dat ik dit liever even mooi schoonmaak. En dan kun je die later afkitten. Ik ga nu de tweede baan op aanbrengen. En die tweede baan die brengen we eigenlijk stotend op elkaar. Dus dan komt die eigenlijk zo op elkaar. En niet overlappend. Want dat is niet mooi. Dat ga je echt zien. Terwijl het is zo'n fijne vezel. Die kun je rustig op elkaar, zo tegen elkaar zetten. En dan zul je ook zien dat je die naden gewoon eigenlijk niet meer terug gaat zien. Dus dat ga ik nu eerst doen. En daarna ga ik je nog wat tips geven waar je op moet letten bij de kleine dingetjes. Zodat je eigenlijk het hele plaatje gewoon mooi strak erin krijgt. Wat je natuurlijk ook kunt doen als je nog niet zo ervaren bent, is het behang toch over elkaar heen plakken en dan dubbel doorsnijden. Ik ga de laatste baan plakken. Ik ga eerst even dit stuk plakken en dan ga ik je zo direct even laten zien hier om de vensterbank hoe je dat kunt doen. Ik heb hiervoor een baan gemaakt die de breedte is van dit gedeelte plus een paar centimeter natuurlijk wat groter. Dus dit is in totaal voor mij 36 en die ga ik aanmaken. En het andere deel die gebruik ik weer voor een andere gedeelte van de muur of wat dan ook. Vind je de tips waardevol? Gun mij dan zoveel mogelijk blauwe duimpjes, zodat ik meer filmpjes kan blijven uploaden voor jou. Dus gun jezelf meer filmpjes.
Om deze naad even goed weg te werken, laat ik hem dus nu ook door de hoek heen. En dan druk ik hem even goed erin. Nou, hij is nu niet mooi recht, maar hij zit er nu onder. En als je dan toch nog net even de puntjes op die wil zetten, doe dan even met een blokje. Maak hem dan even wat mooier recht. En dit randje zal net voldoende zijn om hem af te dekken. En wil je toch nog wat ruimer zitten, omdat je toch hieronder zit, onder dit gedeelte, dan kun je misschien beter dan de wat bredere kant pakken. Dan heb je in ieder geval voldoende. Straks ga je een nieuwe baan gewoon hierop plakken, precies in de hoek, en dan kan je mooi daar doorzetten. Dit kan je misschien nog eventueel soms zien, maar wat ik nu ga doen, om je dat even te laten zien, ik ga deze rand, dus de opstaande randje, even licht afschuren en dan laat je hem eigenlijk als het ware in elkaar doorlopen. Bij het onderstuk onder het raam zit een verwarmingsknop. Dit kan jij naadloos wegwerken. Ik ga je laten zien hoe je dat kunt doen. We brengen als eerste een nieuwe baan aan in de hoek waar we geëindigd zijn. En dan kunnen we van daaruit de verwarmingsknop eruit snijden. Om de Renovliesbehang naadloos te kunnen aanbrengen, zorg je dat je het midden van het buisje vindt en daar maak je een kleine snee langs het buisje. Snij vervolgens zo recht mogelijk een kruis in het behang, maar ga het niet inscheuren. Snij net zo ver totdat je het obstakel door de Renovliesbehang heen kunt halen. De mogelijke zichtbare naden kun je vervolgens afschuren met schuurpapier P220, zodat je de naden mooi in elkaar laat vloeien.
En dit is het resultaat met 1 keer schilderen. Maar ik ga het 2 keer schilderen. Was dit een bruikbare tip die jij nu ook kan uitvoeren? Dan hoor ik dat heel graag van jou in de reacties. Welke moeilijke obstakel ben jij wel eens tegengekomen? Ik hoor het graag van je. Ik heb het vertrouwen erin dat het jou met wat oefening ook zeker moet gaan lukken. Het wordt alleen wat lastiger als je door de hoek heen je Reno-vliesbehang moet aanbrengen. En daarom ga ik je een volgende techniek leren, omdat je dit namelijk ook nodig hebt bij een raam. Ik heb een waterpaslijn aangebracht daar verderop, hier zo. En ik heb hem vrij kort gehouden, omdat ik eigenlijk de baan helemaal door de hoek wil plakken. Tot aan het einde van deze rand. En dat is het beste om dat te doen, want dan heb je 1 lange stuk. En dan kun je van daaruit weer het andere gedeelte vanaf hier daar naartoe plakken. Ik heb straks nog een hele goede tip hoe je kunt plakken om de hoeken heen. Vaak komt hij daar los en ik heb daar een hele mooie tip voor. Dus blijf kijken tot het einde. Om hem even op met je voet. Deze hoek is al een keer ooit geplakt door iemand anders. En hier zie je dus de meest voorkomende foutjes. Hier gaat hij los zitten in de hoek. Nou, ik ga jou een hele goede tip geven hoe je dit kunt voorkomen. Deze rand die ga ik niet snijden, maar die ga ik even afschuren. Waardoor die wat strakker en mooier wordt. Ik maak de vezel even nat om hem te weken. Daarna schuur je met P220 net zo lang door totdat je door de vliesbehang heen bent. Mocht je nou glasvezelbehang hebben met een ruitje, dan kun je deze techniek ook toepassen, maar schuur je niet volledig door. Enkele lichte bewegingen zijn voldoende om de vezel op de hoek te breken. Zo heb je een mooie scherpe hoek waarvan het behang niet snel kapot kan gaan. Hier wordt een kozijn straks aangemaakt en je ziet dat die randen helemaal niet scherp zijn, maar je wil wel eigenlijk de glasvezel er tegenaan hebben. En hoe ga je hem dan hier langs snijden? Nou, daar heb ik ook weer hetzelfde trucje voor. We zien hier dus dat die vezel op die rand komt en dan trek je hem als het ware even mee. Kijk, dan begint die hoek al in te komen. En dan ga je dit langs de hoek
precies op de hoek ga je langs schuren. Kijk. En dan moet je eens opletten. Trek je die los. Ik zal hem even beneden door schuren. Kijk, kijk. En nu komt hij los. En je ziet dat die hoek heel mooi nu afgeschuurd is en mooi scherp is. En dan hoef je dus niet met een mesje te gaan snijden, want dan krijg je nooit zo strak als dat je het nu hebt. Dit kun je alleen doen als je dus vezel hebt wat je nog moet gaan sausen. Nu je deze techniek ook kent, kun je deze gaan combineren met het dubbel doorsnijden. Beide technieken heb je nodig als je Rhenovlies wilt aanbrengen langs de ramen. Daarom ga ik je nu leren hoe je dat super mooi kunt krijgen. Ik maak even mijn waterpaslijn precies bij die balk, dat hij daar langs gaat lopen. En dan heb ik hem hier op waterpas staan. Dan ga ik hem even aftekenen. En dan kan hij mooi zo langs die balk er langs lopen. En dan heb je die baan, vanaf daar start ik hem richting het raam toe. Nou, ik ga deze baan straks hierop aanmaken. Die loopt door de balk heen als het ware, zo omhoog. En dan kan ik straks vanaf hier een nieuwe baan opmaken die kant op. Waardoor die eigenlijk steeds daar naar beneden gaat. En dan bovenin kan ik dat laatste stukje wel gewoon een klein stukje inmaken. Maar deze gaat hier door de hoek heen. En in principe hoef je niet door de hoek heen te gaan. Maar ik ga gewoon even laten zien hoe je door de hoek heen kunt gaan. En dan alleen bovenin moet hij dan wel even doorlopen. En ook onder het raam moet hij ook iets doorlopen. En dan gaan we straks daar gewoon een dubbele baan op aanbrengen. En dan snijden we dat dubbel door. Nou, ik ga nu een baan die ik ongeveer deze breedte heb gemaakt. Ga ik nu op deze lijn aanbrengen. En dan breng ik hem die kant op naar het raam toe. Je moet even zorgen dat je wel zeker weet dat je bovenin voldoende hebt. En als je dat hebt, dan ga je hier onderin op de lijn aanbrengen. En dat bovenstuk doe je straks dan maar even. Maak je hem even een stukje los. En dan doe je eerst de onderste gedeelte even vastzetten op de lijn. Nou kun je hem niet doortrekken, dus wat ik even doe, is even precies waar die lijn loopt van deze vensterbank, snij ik hem even daar langs. Maak ik een lichte snee en dan eigenlijk in het midden van deze breedte snij ik eigenlijk daar doorheen. Kijk, dan kan die mooi naar binnen vallen. Wil je een keer deze werkzaamheden zien met een patroonbehang? Laat het me dan weten in de reacties. En heb je al eens langs een raam moeten behangen? Laat het me dan weten of het jou gelukt is. Nou, dit stuk is nu doorgeplakt, zit onder de vensterbank.
ik wil straks hier dubbel door gaan snijden, dus ik weet niet wanneer ik eraan toe ben. Dus wat ik nu ga doen, ik maak hem even in ieder geval los. Zie je, ik maak die rand even los. En wat ik doe, is even met een stukje tape, maak ik even een stukje erachter. Rol ik gewoon even een rolletje. En die zet ik er even net ertussen. Dan blijft die even open. En als we straks verder gaan, maak hem weer nat, activeert hij de lijm weer en dan kun je hem weer vastplakken. Nou, hierboven laat ik dit stuk even weer dus ook er doorheen lopen, waar we straks dubbel door gaan snijden. Alleen dit stuk moet eraf, dus dan leg je je mesje goed vlak langs dit gedeelte en dan gaan we die kant op zo snijden. Zie je, tot aan die rand. Dat is voldoende en dan kan dit straks naar binnen geflapt worden. Omdat je hem zo doet, kan die mooi ook daar langs die rand. Als je normaal behang zou hebben met een patroon, dan is dat natuurlijk heel belangrijk, want dan kun je dit goed door laten lopen. Voor nu hebben we dit stuk niet nodig, dus ga ik dit straks eraf halen. Nou, je ziet dat we hier door de hoek heen zijn gegaan en dat loopt zo door. Hoef je straks hier alleen een klein stukje in te maken en dat loopt door zo tot aan die balk. Dus dat is maar een klein stukje en dan gaat hier, komt straks een nieuwe baan in en die loopt daarin door. Bij het opmeten van deze baan moet je even de hoogte natuurlijk niet deze aanhouden, maar deze punt aanhouden qua hoogte, want anders kom je straks dus daar weer tekort. Dus deze hoogte aanhouden en straks daarop aansluiten en dan kan je rustig die kant op gaan. Nou, dit stuk, dat mag je eigenlijk er niet uit gaan snijden, want dan ga je gewoon scheef er doorheen en dat is niet mooi. Dus wat je beter kunt doen, is hem eigenlijk eruit polijsten. En waarom zeg ik nou polijsten? Je moet eigenlijk gewoon een papiertje pakken, een schuurpapiertje die heel fijn is. Als je te grof schuurpapiertje gaat pakken, dan kan het ook zijn dat je wat krassen achterlaat op die hoekstrip, die ijzeren hoekstrip. En dat is gewoon weer net niet mooi. Dus zo fijn mogelijk schuurpapiertje, waardoor je hem eigenlijk helemaal er mooi in polijst. En dan valt hij mooi weg. Dus dat ga ik je even laten zien. Dus je trekt hem even goed door de hoek heen. Wat ik doe, is hem even goed nat maken. Maak hem even heel erg nat, zodat je goed door de hoek heen bent. Ik pak even mijn spateltje. Laat ik hem even precies goed op de hoek heen. En dan trek ik even mijn behang even los. En dan duw ik hem naar het raam toe. En ondertussen ga ik deze gebruiken om mee te schuren. En ik doe een klosje eronder, zodat je eigenlijk meer druk kan geven. Kijk, moet ik even het schuurpapiertje goed vasthouden. En dan kun je zo door die hoek heen schuren. Kijk, en je slijt hem eigenlijk als het ware erin. En hij komt al los. Zie je dat? Ja, hij komt hier al los. Dus ik ga hem even van dichtbij laten zien. Kijk. Zie je dat? Komt er gewoon mooi doorheen. En dan kun je hem zo al loshalen. Oké, ik ga nu dit stukje hierin plakken. En dan heb ik een stuk over die lengte heeft. Alleen
je ziet dat hij hier niet recht loopt. En deze kant ook niet. Dus dit is eigenlijk een stuk wat ik gewoon over heb. Ik ga hem alleen juist bewust hierin plakken om jou te laten zien dat je gewoon ook met restanten het mooi kan maken. Deze baan die gaat dus hier bovenop. En ik ga hem hier bovenop door laten lopen. Dus ik laat hem ook weer hier een stukje doorlopen. Dat zal onderin ook plaatsvinden. En dan langs de rand wordt hij weer mooi geschuurd. En hier in de hoek ga ik hem licht afsnijden, zodat je gewoon een mooie rechte baan hebt. Nou kan het zijn dat hij misschien straks niet helemaal hier recht doorloopt. En onderin straks beneden ook niet helemaal recht. Maar dat gaan we dus oplossen, omdat je namelijk straks dubbel door gaat snijden. Dus ik ga even deze baan hierin maken. En dan kunnen we straks de rest aanvullen van het dubbel doorsnijden van de banen die ertussen moeten. Oké, ik ga hem erin plakken. En ik ga gewoon zorgen dat ik even bovenin hem laat gelijk lopen met het plafond. En dan weet je in ieder geval zeker dat hij wat rechter doorloopt. Kijk, ik heb hier voldoende over de hoek heen. En door deze hoek gaat hij ook heen. Dus dat is voldoende. En dan kun je hem nu proberen een beetje recht te trekken. Dat hij in ieder geval door die hoek heen gaat. En wel voldoende houdt om hier straks even doorheen te kunnen snijden. Omdat ik straks hier gewoon voldoende heb, kan ik hem ook rustig iets meer naar de kant toe duwen, zodat ik straks in de hoek mooi uit kan komen. Kijk, nu gaan we weer dit stukje hier insnijden en dat is dus deze breedte. Die gaan we even een stukje insnijden. Dit stuk is dus nu overtollig. Dat ga ik afsnijden en dan heb je precies mooi tot in de hoek. En dan kitten we dit later wel af met een acrylaatkit CF2 van Sudo. Ben je nog geen VIP-member? Meld je dan gauw aan met je voor- en achternaam en ik zet je gratis op de lijst zolang er nog ruimte is. Het stuk wat ik hierboven nog los had met die KIP Ultra Sharp tape, die ga ik weer even losmaken en dan ga ik hem even nat maken. En daarmee activeer ik even die lijm en dan kan ik hem even zo direct weer er goed opplakken. Terwijl de lijm even aan het activeren is, wil ik je even nog uitleggen over deze, de KIP Ultra Sharp. Dat is de 3301. Deze, als je die nog niet kent, deze gebruik ik als je rechte lijnen wil maken. Er zit namelijk een gel op en zodra die met water, dus in dit geval met verf, in aanraking komt, dan gaat dat gel even uitzetten en daarmee voorkom je eigenlijk dat de verf onder de tape doorkomt en dan krijg je dus mooie rechte lijnen. Nou, wil je daar meer over weten, dan heb ik voor jou hierboven in de YouTube kaart of hieronder in de beschrijving heb ik even een linkje naar een filmpje waarin ik je dit in beeld laat zien. En dat is de moeite waard om die even te bekijken. Nou, de lijm is inmiddels geactiveerd. Hij zit er in ieder geval erop. Zie je, ik kan hem goed opzetten. En nu ga ik even die andere baan over beide delen plakken. Dus over dit gedeelte en dat gedeelte. Hij zit er mooi over beide heen. En nu zitten hier dus twee stukken die op elkaar zitten en dat geldt hier ook. En nu gaan we daar doorheen
doorsnijden. Alleen ik ga eerst de bovenkant even mooi recht snijden, zodat we dat eraf hebben. Ik pak iets wat in ieder geval goed recht is. Die zet ik erop. Hou hem zoveel mogelijk in een rechte lijn. En dan kun je, en ik pak bewust zo'n ding, omdat die mooi scherp is. Dus ik kan mooi tot in de hoek bovenin neerzetten. Probeer een mooie rechte lijn te creëren. Maar eigenlijk maakt het niet veel uit, omdat je toch dubbel doorsnijdt. En nou snij je dwars door die 2 banen heen. Ik laat hem nu in dit geval zoveel mogelijk lopen langs de zijkant. Deze haal ik eraf. Dat is van deze baan. Dat is het laatste stuk. Die haal ik eraf. Maak hem open. Ik haal deze kant eraf. En als hij nog niet helemaal door is gesneden, dan kun je nog even een klein beetje meegeven. En dan duw je deze 2 in elkaar door. Kijk, het is gewoon naadloos. Zie je? En dan kun je dit straks weer verwijderen. Gaan we even de andere kant doen. Zit er nou nog te veel spanning in, omdat die pluggen iets doorkomen? Probeer die spanning er even een beetje uit te halen. Kijk, en dan zit hij veel mooier en strakker. Als je dat hebt gedaan, er zat hier nog wat lijm van die andere baan. Zorg dat je die meteen verwijdert. En dan kun je uiteraard dit stuk er weer afhalen door te gaan schuren. En dan heb je hem mooi recht. We gaan nu dit onderste deel doen. Ik heb de lijm al geactiveerd. En dat is ook het mooie waarom ik het wilde laten zien. Als je dit dus open laat, dan kan die nu niet helemaal vastplakken. En dan kun je anders heel moeilijk dubbel doorsnijden. Dus doordat ik hem open had staan, kon ik de rest van de dag even andere dingen doen. Nu heb ik hem weer geactiveerd en vastgeplakt. En dan is hij dus eigenlijk nog wel los. Dan kun je hem loshalen. En nou, doordat we dubbel door gaan snijden, kan ik dit stuk dus nu gebruiken. En ik ga nu het onderste deel op aanbrengen. Wat je ziet is dat ik hem dus niet per se helemaal waterpas moet aanbrengen. Maar ik kan hem ook desnoods wat scheef opzetten. Zolang je maar bovenin de ruimte hebt om nog te kunnen snijden en onderin. En dat de stukken die je straks moet dubbel doorsnijden, dat je daar voldoende overlapping hebt. En dan kun je gewoon een stuk tegenaan maken. Ik verwijder eerst even alle randen, zodat je makkelijker daarna dubbel door kan snijden. Om nu dubbel door te snijden, laat ik deze hier tegenaan en dan zet ik even mijn waterpas erop, dat die mooi waterpas is en dan kan je die gewoon doorsnijden. Dit is weer de buitenkant van deze baan. Die andere gaan we even weer tillen. Deze tillen we op, de binnenste baan tillen we weer even op. Halen we dat onderste deel eruit. En je hebt gewoon weer een mooie rechte lijn. Even goed. Daarom gebruik ik deze wat harder. Even goed aandrukken. En dan kun je het mooi in elkaar laten overlopen. Even je gaten gelijk weer opzoeken. Anders raak je die weer kwijt.
Zoals je deze hoek hebt geplakt met een stuk wat je over hebt, kun je nu de binnenkanten ook behangen en op de hoeken slijpen. De techniek blijft steeds hetzelfde zoals ik je tot nu toe heb laten zien. Je kunt het behang door de hoeken heen plakken en precies in de hoeken netjes afsnijden. Na het drogen van het behang kun je alle naden netjes afkitten en gaan schilderen. Ik krijg vaak de vraag of je Renovliesbehang of glasvezelbehang nog wel bij kunt werken als er schades in zitten. Dat is wel wat lastiger, maar ik ga enkele reparaties laten zien zodat jij exact hetzelfde kunt doen. Het is bij de verbouwing is daar een stuk losgekomen. Daar zat eerst een pijp op en die hebben ze weggehaald. En daarbij is een stukje van het behang losgekomen. Dit zit hier los en wat ik ga doen is, want het zit hier precies op zo'n naad, dus dat komt mooi uit. Ik snij hier even een stuk van af. Dat doe ik zodat ik straks een stukje behang, in ieder geval een aanhechting heb op de ondergrond. En dit gedeelte ga ik even een beetje vastlijmen. Maak hem nu even een klein beetje los. En ik heb hem nu losgemaakt, zodat ik straks over dit losse gedeelte dubbel door kan snijden. Nu ga ik hem even inlijmen. En lijm een klein beetje op de muur. Niet te dik. Ik heb hier nog een stuk behang van de waterbak en de rechte lijn die ik hier aan mijn linkerkant heb, die ga ik precies op die naad aanbrengen. Zo, die is stotend op elkaar gemaakt en dan laat ik deze daar overheen. Dan snij ik eerst een overtollige gedeelte snij ik dan weg. En dan ga ik proberen door beide heen te snijden. Dus pak hem even hierop. Dan moet je goed doordrukken. Tot daar. Haal je die buitenste eraf. Deze til je even op. Licht. En dan haal je die andere deel die daaronder zit eruit. En die moet je nu in elkaar laten vloeien. Onderin even mooi langs de plintjes snijden. En zo heb je het mooi weggewerkt. Nu zie je er nog wat in, maar als die gezausd is, dan is die helemaal weg. Dus ik ga straks jou laten zien nog hoe het eruit ziet als die gezausd is. Ik wilde een restafval gebruiken, maar ik kwam een stukje tekort. Daarom ga ik je laten zien hoe je dit makkelijk kunt oplossen. Ik maak de glasvezelbehang eerst los, zodat ik zeker weet dat hij niet helemaal vast zit aan de ondergrond. Daarna plak ik een stuk wat groot genoeg is eroverheen, zodat beide delen glasvezelbehang over elkaar heen vallen. Ik ga nu de glasvezelbehang snijden,
Maar zorg dat je over beide delen heen gaat snijden. En snijd de glasvezelbehang naar een punt toe wat wegloopt. Je kunt nu de 2 stukken glasvezelbehang in elkaar schuren. Wat moet je nou doen als je kreukels in het behang krijgt tijdens het aanbrengen? Dat is zeker op te lossen met het volgende trucje. Soms kan het zijn dat je het behang gaat plakken en dan heb je in één keer van die rilletjes erin. Dat kan komen omdat je muur misschien net iets scheef is of je hebt hem ergens niet strak geplakt. En dan krijg je dat heel moeilijk eruit in het behangen. En toch zitten die dingen erin. Nou, vandaag ga ik je laten zien hoe je dit met een trucje even eruit krijgt. Als je nou dit erin hebt in je behang, dan kun je het volgende eens proberen. Je gaat even op die naden, ga je er bovenop insnijden met een mes. En dan ga je met je spatel dat eruit drukken. Nu zie je dat die hier kapot is gegaan. Dat komt omdat je te hard drukt. Dus wat je even voor moet zorgen is dat je niet te hard gaat drukken. Maar bij het uitwrijven zorg je even dat je een deel eruit hebt en de rest ga je zo doen. Let op. Ik ga nu een nieuwe doen. Doe ik daar even. En de rest pak je zo op. Deze ga ik ook nog even een keertje doen. Nou, zo heb je eigenlijk dit voor een heel groot deel opgevangen. Hier zien we die andere, die bijna ook niet meer te zien is. En dit is natuurlijk heel dichtbij gefilmd. Deze kun je nog iets doorschuren. Maar als je dit gedeelte hebt, kun je vervolgens dit gewoon sausen. En mocht je dit toch nog weer terugzien, een klein naadje, dan kun je dit nog heel even met plamuur iets bijwerken. Dan werk je het echt weg. Maar je hebt niet meer die opstaande randjes in je behang. En kun je het toch nog wegwerken. Nou was dit maar een voorbeeld, dus voor mij is het gewoon klaar. Maar zo kun jij het doen. Als je Rhenoflies gaat aanbrengen, dan kan de lijm ook schade geven. Daarom moet je op het volgende letten om de schade te voorkomen. Als je nou 2 banen geplakt hebt, hier is de eerste baan en hier is de tweede baan. En je hebt het dus met de spatel eigenlijk even helemaal glad getrokken. Dan kan het zijn dat hij op de rand nog een beetje van die lijm, dat je hem dat eruit drukt. Dan heb je de tweede baan erop, dan druk je waarschijnlijk ook wat lijm. En dan zit er wat lijm hier op de rand. Ja? Nou krijg je dan natuurlijk heel mooi glad, om hem mooi glad af te werken. Je ziet nu ook bijna geen naad, want die naad die zit hier. Maar wat je wel moet doen, en wat
gewoon een tip is, op het moment dat die lijm erop zit, pak een doek en veeg het helemaal weg. Maak het even goed schoon. En dat doe je om de reden dat als die lijm anders erop blijft en je gaat de eerste keer sausen of de tweede keer, dan kan het zijn dat je die lijm weer gaat activeren wat hierop ligt. En dan gaat die verf die erop komt, gaat krakeleren. Dan krijg je allemaal van die kleine barstjes erin. Als dat gebeurt, kun je natuurlijk dat best wel opvangen met een andere soort verf. Maar dat is niet altijd even mooi om dat te hebben. Dus je kunt dat voorkomen door na het plakken even het goed schoon te maken. En dan hoef je ook geen krakeleer-effect te hebben in die verf. Er bestaan ook grote schades waar aanpassingen gedaan moeten worden in een muur zoals hier gedaan is. Ik ga je laten zien hoe je dit volledig kunt herstellen. Maak de baan een beetje nat en verwijder hem naar links toe, zodat de goede baan nog heel blijft en dat je daarop kunt aansluiten. De restante behang die achterblijven, maak deze nog even nat en dan kun je vervolgens met de spatel de boel eraf schrapen. Ik heb de grijze reparatie die door de installateur was gedaan, wat uitgevlakt en nu met wat gips ga ik de boel nog even iets gladder maken, zodat het behang straks er mooier op kan komen. Je kunt hiervoor een rood band gebruiken of eventueel fix and finish als de gaten maar niet te groot zijn. Als de muur glad is, strijk dan de muur voor met een voorstrijk, zodat alle losse delen die op de muur zitten nu vastgezet worden en je van daaruit het behang kunt aanbrengen. Omdat ik maar één baan nodig heb, haal ik hem even door een bad heen. Dit is namelijk een watervezel die ik aanbreng.
meeste technieken heb je nu al wel gezien, dus dat is niet meer zo moeilijk voor jou. Ben je het ermee eens? Laat me weten in de reacties. Hey, ik heb veel tijd ingestopt om deze video voor jou te maken. Kun je dat waarderen? Doe me dan zoveel mogelijk duimpjes als beloning. Het behang is inmiddels aangebracht en de volgende stap die we gaan doen is eigenlijk het aanbrengen van een acrylaatkit om de naden af te kitten. In dit geval hoef je de naden dus niet af te kitten met een beglazingskit, maar een acrylaatkit is voldoende. Nou, voordat je de naden gaat afkitten wil ik je even nog eerst zeggen dat je beter de plafondplinten en de plinten onderin, en als je een ander stuk hout nog hebt, dat je eerst dat naloopt en de dingen die kapot zijn dat eerst bijwerkt. En als je dat hebt gedaan en uitgeschuurd hebt, dan kun je beter daarna overstappen om te gaan afkitten. Dus niet eerst gaan afkitten en dan de reparaties gaan doen, want dan heb je grote kans dat je de kit kapot kan maken. Dus eerst zorgen dat je het behang aanbrengt, dan de reparaties hebt gedaan. En als je dat allemaal klaar hebt, dan kun je de naden gaan afkitten met een acrylaatkit. En dan kun je vervolgens de volgende stap gaan doen. Nou, ik ga je nu even nog de laatste dingen laten zien van de naden. En dat je dat gewoon eigenlijk je behang daarmee in zijn totaliteit heel mooi kan maken. En dan kun je de stappen die daarna moeten gebeuren met het schilderen, kun je eigenlijk van daaruit het nog mooier gaan maken. Ik ben hier door de hoek heen gegaan. En daarna heb ik een nieuwe baan hier gewoon op aangemaakt. En dan is deze mooi dicht. En dan ga ik deze ook nog afkitten.
Alle stappen zijn nu gedaan om je Renovliesbehang mooi op de muur te krijgen. De volgende stap die je nu kunt doen is de muur gaan schilderen. Soms willen mensen eerst het plafond schilderen en daarna de muren. Mij maakt het niet veel uit wat je eerst doet. Misschien wil je wel de muur in een donkere kleur schilderen en dan moet je wel scherpe lijnen krijgen tussen beide kleuren. Omdat je alles netjes hebt afgekit, kun je nu hele mooie scherpe lijnen gaan schilderen tussen je plafond en de muur, zodat het lijkt alsof een profschilder het heeft geschilderd. In het filmpje hiernaast ga ik je alle stappen leren, zodat jij zelf dit kunt doen. Abonneer je snel op mijn kanaal en geef me nog een dikke duim en ik zie je in het vervolgfilmpje hiernaast. Adios!